Het belangrijkste nieuws van Curaçao in het Nederlands. Extra Journaal. Vers van de pers. Welkom bij Extra Journaal. Fijn dat u weer kijkt. We hebben het belangrijkste nieuws voor u op een rij gezet. En we beginnen met het bericht uit Aruba, want daar heeft de politie een 19-jarige doodgeschoten. Een heel treurig bericht. Er is nog niet alles over duidelijk, maar we weten wel dat op zondagochtend rond 5 uur... de 19-jarige Aiden Lanoy werd doodgeschoten. Agenten zagen ter hoogte van Madiki een auto roekeloos rijden zonder verlichting. Er werden signalen gegeven om te stoppen, maar die werden door de bestuurder genegeerd, zo zegt de politie. Toen agenten de auto probeerden te stoppen, werd er op hen ingereden. Zo staat te lezen in een persbericht van het Korps Politie Aruba. Daarop werd op de bestuurder meerdere keren geschoten en de chauffeur overleed ter plekke. De zaak wordt onderzocht en daarvoor is onder meer de landsrecherche ingeschakeld. Lanoy was volgens de Arubaanse pers nog student en recent vader geworden. Volgens diverse media op Aruba heeft een vriend van hem de achtervolging gefilmd. Dit beeldmateriaal kan een belangrijke rol spelen in het onderzoek. Politie Curaçao schiet in been chauffeur. Tegelijkertijd, dus in dezelfde zondagochtend, is op Curaçao ook op een 19-jarige chauffeur geschoten op Curaçao. Dat gebeurde in de Bargestraat. De politie gaf rond 3 uur 's ochtends een auto een signaal om te stoppen. Die ging daar niet in mee en probeerde weg te rijden. Uiteindelijk knalde hij met zijn auto in een tuintje bij een huis. En toen hij weg wilde rijden, knalde hij bijna of helemaal tegen een politiewagen aan. Op dat moment zagen agenten dat hij een wapen in zijn hand had. Daarop is op de man geschoten. Hij is in zijn rechterbeen geraakt. Uiteindelijk bleek het een airsoftpistool te zijn. De auto en de airsoftpistool zijn in beslag genomen. De man is naar het CMC gebracht en ook die zaak wordt onderzocht. Meer politienieuws. Korps Politie reageert op verhaal verwarde man. Vorige week hadden we bij de Extra een interview met een man die zei dat hij slachtoffer was geworden van politiegeweld. Hij zou zijn aangehouden, mishandeld en onder dwang geïnjecteerd. Nathan Hersisia deed zijn verhaal in de krant en gaf aan dat hij aangifte had gedaan. De Extra heeft toen de politie gebeld en die zeiden niks van de zaak te weten of niks te kunnen zeggen. Nu hebben ze wel laten weten dat de man zich schuldig maakte aan vernieling, mishandeling en een poging tot autodiefstal. Volgens de politie was zijn gedrag extreem agressief en volledig onbeheersbaar. En daarom hebben ze hem gearresteerd en een kalmerende injectie gegeven. Al dus de politie die later, als het onderzoek is afgerond, met meer details zegt te komen. Curaçao korte tijd op de tsunami-lijst. Afgelopen zaterdag was er een tsunami-waarschuwing voor de Caribische regio. Het was gevolg van een zware aardbeving met een kracht van 7,6 op de schaal van Richter. Die vond plaats zuidwesten van de Cayman-eilanden in de Caribische Zee. En er werd een waarschuwing gegeven voor uiteindelijk Honduras, de Cayman-eilanden en Cuba. Die werd later weer ingetrokken nadat het gevaar was geweken. Curaçao werd genoemd, Sint Maarten werd genoemd. Maar uiteindelijk is het allemaal gelukkig beperkt gebleven tot die aardbeving op zee. Weinig interesse bij parlementariërs. Of het nou aan het Toema-festival ligt, het aanstaande carnaval of de verkiezingen. Feit is dat van de 4 vergaderingen die vorige week werden gehouden in het parlement, er 3 niet door konden gaan omdat er te weinig interesse was bij parlementariërs. Er was geen quorum, zoals dat heet. Alleen afgelopen vrijdag, een vergadering van de Commissie van Justitie ging wel door. 3 andere gingen dus niet door omdat er te weinig interesse was. En dat is wel opmerkelijk natuurlijk, zo kort voor de verkiezingen, maar we hebben vaker gezien, zodra het Toema-festival is, dan zijn er soms andere prioriteiten. Werkzaamheden in Suax. Er wordt vanaf vandaag gewerkt in de wijk Suax. 7 weken lang wordt er een fundering gelegd en wordt er ook sommige wegen geasfalteerd. Hard nodig, want Suax kent nog heel veel wegen die niet zijn geasfalteerd. En daar wordt nu aan gewerkt. Ook wordt vanaf vandaag gestart met onderhoudswerkzaamheden aan de Suvisantweg achter politiebureau Rio Canario. Die werkzaamheden zullen ongeveer 2 weken duren. En dan, Jeff Dani Manuela wint Toema Festival. We hadden het al over het Toema Festival. Dat vond afgelopen vrijdag plaats. En in de vroege zaterdagochtend werd bekend dat Jeff Dani Manuela de nieuwe winnares is. Zij is Toema Koningin 2025 en ze won met het nummer Nos Birata un Fiesta.
Zoals bekend was het Tuma Festival opgedragen aan Elia Isenia. En ook Jeff Dani Manuela noemde haar een grote inspiratiebron. Dat zei ze nadat ze had gewonnen. De winnaar van de vorige editie van het Tuma Festival, Cheryl Achetai Denicia, werd tweede. Amos Balantin werd derde, was ook een grote favoriet. We gaan even over naar een break. We zijn zo bij u terug. Extra in Nederland. Van Amsterdam tot Arnhem, van Groningen tot Maastricht, Extra is erbij. Volg Extra Digitaal en blijf op de hoogte van de belangrijkste ontwikkelingen in Nederland. Extra Digitaal is te zien op verschillende platforms en kanalen zoals WhatsApp, YouTube, Facebook, Instagram en ook TikTok. Wilt u ons op de hoogte brengen van een evenement of iets doorgeven? Neem contact op via WhatsApp, e-mail, Facebook of bel gewoon 06 1364 2945. Volg of abonneer je op Extra Digitaal. Klik aan en volg ons. Welkom op Curaçao, een van de mooiste eilanden in de Caribiën, een ware parel. En het is een eiland waar je van heel veel zaken kunt genieten. Van de natuur, van de zee, van het eten, van de mensen en zoveel meer. Curaçao is een eiland waar heel veel gebeurt op het gebied van politiek, cultuur, sport en zoveel meer. En Extra Journaal brengt het belangrijkste nieuws van Curaçao. Maar we hebben ook aandacht voor al het nieuws op Bonaire en Aruba en op de bovenwinden, Saba, Sint Maarten en Sint Eustatius. En we belichten al het nieuws van alle kanten. Het nieuws is duidelijk, actueel en vers van de pers. Extra Journaal, elke werkdag op Salto. Op Curaçao zijn we de hele dag bezig met het maken van Extra Journaal. Volg ons op je favoriete Amsterdamse zender, Tauro. De Extra maakt vandaag melding van een gevaarlijke situatie op Scherpenheuvel. Daar worden afgravingen verricht, maar er is nu sprake van een afgraving van meer dan 1 meter hoog, dicht bij de weg. Kan een gevaar zijn voor verkeer of voor voetgangers. Zou eigenlijk afgezet moeten worden, zegt de Extra, want dit is gevaarlijk en daarom besteedt de krant er aandacht aan. Dan meer carnavalnieuws. U heeft het misschien gezien als u in de buurt van Otrabanda bent geweest of verderop hier in de buurt. Er worden weer stellages gebouwd. Dat mag sinds afgelopen vrijdag. De hele carnavalsroute is weer beschikbaar voor de mensen die natuurlijk daarvoor hebben betaald om op die plek te mogen bouwen. Maar het kan weer van start gaan. En het is ook van start gegaan. En dat ziet er ook altijd gezellig uit. Dus kom een kijkje nemen. Dan ziet u hoe dat zich verder allemaal ontwikkelt. En nog meer carnavalnieuws. Want ook de praalwagens zijn gekeurd. Ook belangrijk voor de carnavalsoptochten dat de auto's die daarin rijden voldoen aan alle voorschriften. Dat is afgelopen weekend gebeurd bij Nieuwe Haven. En de auto's die daar goed zijn gekeurd mogen dus tijdens de komende optochten deelnemen. Dan gaan we tenslotte nog naar internationaal nieuws, want er waren verkiezingen voor een nieuwe president in Ecuador. En er is een tweede ronde nodig, dat is inmiddels wel duidelijk. Er is geen duidelijke winnaar. De centrumrechtse zittende president Daniel Noboa, die heeft de verkiezingen zoals het er nu uit nipt gewonnen. En de linkse Luisa González, die heeft iets minder gehaald, zeg maar 44% tegen 43%. Maar je moet om de verkiezingen te winnen ofwel 50% van de stemmen hebben, ofwel meer dan 10% meer dan nummer 2. En nu is het verschil te klein en zijn er dus nieuwe verkiezingen nodig. Het was spannend in Ecuador en het was veel nipter dan de peilingen hadden aangegeven. González beschouwt de eerste ronde daarom al als een grote overwinning. Ze heeft dus goed gedaan tegen de zittende president. En zij gaat ervan uit dat ze op 13 april zal gaan winnen. Het zijn spannende verkiezingen en we houden het voor u in de gaten. Daarmee zijn we aan het einde gekomen van deze aflevering van Extra Journaal. We zijn er morgen weer en ik hoop u ook. Allerbeste, tot ziens.